Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, jongens, het gaat gaan zo anders. Sowieso een nieuwe uitzending, aflevering. Maar we worden alle drie apart benaderd op een aparte locatie. Of we ook eigen inbreng mogen geven. Hoe de rest niks van wist. Op een aparte locatie. Ja, heb jij niet gehad? Nee. Oh. Die dacht dat de stadsgrens werd. Dat, Ja, We maar- hebben toevallig zaterdag heb ik met iemand gesproken en daar wordt die naam met iemand. weer genoemd. Ja. Oké. Hij vindt dat heerlijk. Even Schön vorig jaar aangeslagen. hebben we hem zo Ja. opgefukt. Van, Nou. ja, we hebben een naam weer gehoord. Dat Nee, maar het is nou. even serieus. Daar worden 3 namen genoemd. 3 namen. Jan Joos van Stiphout, Romee Wijkmans en Marvin Hartmans. Die 3 namen worden genoemd. En ja, goed. Wie van de 3, ja? Ik kan daar helemaal niks over zeggen. Nee. Nee, je moet het voor niet doen. Want Maar- ja, laat maar. Nee, zeg maar. Nee, zeg, ja, nu wil ik het nog nee. Ja, zeg maar. Ik vertel het wel als de camera zit. Oké. Maar, Weken. dus we hadden alle 3 over een onderwerp, of gaat maar te doorgeven, of meerdere onderwerpen. En onze redactie kiest dan, nou, dat lik hij, die heb je dus getrokken. Wat heb je zo gedaan? Zijn hand gewassen. Ja, zeg maar. En ja, hij likt het nieuwe onderwerp. Moet ik het een wel pakken? Maar de bedoeling, Of- het is dus weer 2 weten niet wat dit onderwerp is. Echt op. Nee, De ja. podcast duurt al Ja. 3 minuten. Ja. En we hebben nog niet uitgelachen. Ja, maar ja, we moeten het gelachen nu dan? Ja, Ja. dat is nu duidelijk. Oké. Nou, dus ik begin nu met die dan, hè. Zoiets heb ik helemaal geen goed gelachen. Eigen initiatief, Ja, Marvin. oké. Leven na de dood. Die had ik Dat is een liedje, hè? aan de kat, ja. Van Freek de Jong, hè. Ja. Steek je snikkel zonder rubber. Wat zou Seedorf denken toen die van 11 meter schoot? Er is leven. Ja, leven na de dood. Na de dood. De dood. Flesje daarin. Soms wel. Nou, daar wil ik inhaken. Geluisterd daarin? Of wil ze erin geloven? Snap je wat we doen? Ja. Ik denk soms... Ik denk ook wel dat het voor Marvin een andere dingen heet als voor us. Want hem is natuurlijk al iemand uit zijn leven verdwenen. Mhm. Wat bij us allebei nog niet zo is. Dus ik denk niet dat we daar heel erg over nadenken op die manier wie Marvin erover denkt. Ja, weet je, het is niet per se dat ik er eigenlijk over nadenk, maar soms komt dat gewoon, weet je wel. Kent ze dat? Ja. Dat het soms in een keer overvältigt dan Ja. of zo. Ja, maar dan, dat vraag ik me dan af. Want tuurlijk, leven na de dood. Bijvoorbeeld, als ik hem even naar mezelf betrek, dan ben bang om dood te gaan. En maar wil ik geloven tot er nog gaat naar is, of geluisterd dat echt? Ja. Of lui die geloof omarmen? Geloven die echt aan dat? Of hebben ze houvast nodig? Maar ben ik bang om dit te gaan? Nee, ik ben niet bang om dood te gaan. Ik ben alleen bang voor tot er ook lui zien wat mij dan mis op dat moment. Ja. Dat vind ik erger als dat ik zelf doet gaan. Ja, precies. Dat heb ik dus ook wel. Dus ik denk wel, ja, als het titel is, dan is, Is het dat zo. zo? Maar dus, stel je voor, Maar laat stel voor je de voor, ik leukste ga nu nadoet. doet. Ik heb toevallig deze week met iemand gesproken en deze pap wou overlijden wie er 5 was. Die man op dat moment 42. En hem kent zich totaal, maar ook totaal niks van zijn pap herinneren. Ja. Als ik dan nu eraan denk dat ik nu zou sterven, mijn kinderen kennen mij niet. Terwijl ze het toch al 4 en 2 zien. Mhm. En dat is dan gaat dat ding wel eens even na. Ja, snap ik. En dat wordt anders. Dat weten we natuurlijk alle 3 nu. We zien alle 3 papa. Ja. Vroeger dacht ze iets over denken. Nou ja. Maar nu Ja, heb ik dus precies. wel inderdaad... ja. Maar dat is wel oprecht wat ik zeg. En ik heb dat wel eens, zeg maar, hè. Dat ze daar dan... dit is natuurlijk wel een gaat serieus onderwerp, maar ik vond het wel ook eens fijn om een klein beetje op die Mhm. dingen in te haken. Wat ze zegt met de kinderen, kijk, ja, die van mij zijn nog het ouder. En die wil ze herinneringen maken en die wil ze inderdaad... En die wil ze, ja, ik heb dat in ieder geval zoveel mogelijk terug te horen. Samen... stel dat er straks het huur zo ontiegelijk veel de laatste tijd van lui van onze leeftijd, jonger, die Die had dat niet meer zien. en een keer gaat hebben en even later, hè, pak Emma Heesters nu, Ja. 28, Baarmoederhalskanker. maar Bertha, dat is Mhm. toch heftig. Mhm. En als dat dan zie, en ik zie dat filmpje en ik, wat dat betreft ben ik best wel, hoe zeg ze dat? Gevoelig voor bepaalde dingen. Als Ja. ze dan met mensen zo'n filmpje zo zijn spreken, dan ga je gewoon van ben ik kapot gaan. Ja. Dan denk ze echt, wat is dit? Dat is, Mhm. dat is gewoon zo heavy. En die zegt dat nu met 10 keer naar die leeftijd.
Maar ik heb het heel erg, hè. Ik bedoel, mijn mama is bijna 2,5 jaar, zeg ik 3 jaar geleden. En er zijn soms momenten, dan zijn ik dingen voor me en dan denk ik, oh nee, toch niet. Dat is wel dat. En dan denk ik zo, wou dat maar even, of koos ik dat maar even. Of het is heel gek, en ik kan het zo niet altijd vertellen of zo, maar het is wel een ja, ik weet niet, een onbewust dingetje. En het is niet dat ik daar dagelijks, wekelijks over nadenk. Maar wat moet er dan zo... leven na de doet zien? Ja, voor mij hoeven dingen niet. Nee, maar wat zou dan moeten zien? Ja, maar ik denk ook gewoon dat het gewoon niet is. Het- En lui moet natuurlijk geloven wat ze zelf willen geloven. En dat is bij mij natuurlijk ook zo. Het is niet dat ik nu dus dat zeker dat andere dat je het aangevallen door moeten voelen. Maar ik denk gewoon oprecht dat het stop. Ja, tot een hersens werken op Het een is bepaalde gewoon weg. manier. Het is En gewoon weg. dat vormt een karakter. En een manier van denken. Maar op een gegeven moment is dat uitgeschakeld. Dan is het klaar. Ja, dus denk ik meer wat ver vanuit hij denken nog te huren, zien of hopen misschien. Ja, dat is het. Dat, hè. Laatst had ik met AI een filmpje laten maken. Moest een paar foto's van de kinderen opschikken. En dan maakt AI zeg maar een filmpje van nu tot 75. Zus dus wie de kinderen opgroeien. Waar ik oprecht emotioneel van geworden. Want op een gegeven moment zus de kinderen wisten ze zelf nooit meer gezien. Snap ze? En dan is inderdaad wel zo'n dingetje dat ze wel eens hoopt van ik zou wel eens willen weten wie ze straks zien als ze er niet meer best. En als ze volwassen zien en zelf opa en oma willen. Of zelf papa en mama hopen ze het nog mee te maken. Maar dat ze daar zelf opa zien en oma. Ja, dat gaan ze denk ik zelf niet met maken. Nee, ja. Dus en dan denk ze wel eens van goh, Nou ja, dat zou ik wel eens... Snap ze? Ja. Ja. Snap je wat ik bedoel te zeggen? Als Ja, je ja. het vreugde van dich weggepakt wordt, dat ze denken van, ja. ja, tot ze eigenlijk een beeld hebben gezien wat ze eigenlijk niet huurst te zien. Want dat is het eigenlijk normaal is al. dat niet. Ja. Ja. Ja, dat is natuurlijk het nadeel, misschien ook het voordeel, maar het nadeel van tegenwoordig. Dat ze alles maar maken en kinds laten maken, wat er helemaal niet is of niet bestaat of zo. Ja, dus ja, waar geloof jij in? Was de vraag. Waar geloof jij in? Met Suget. Weinig. Ja. En zou zich dan begraven willen worden? Dat is gewoon een vraag van mezelf. En dan zou het dus wel van de nabestaanden zou ik niet begraven willen worden. Want de zaal staat toch weer iemand op met een stukje zorg voor iemand wat er niet meer is. De kinderen ook op een andere manier, denk ik, iemand daar denken tegenwoordig. Ik vind begraven, dan ja, nee. Laat me gewoon cremeren en... Ja, ik heb er eigenlijk toen dat die nooit zo over nagedacht, maar nu dingen gehoord van, dat ze kent me beter inderdaad gewoon cremeren, zet ze me op de show. Ja. Ben ik altijd daar. Hoe zit het per se door weer en wind naar me toe Precies, en komen. een stukje onderhoud. Toen moesten die ze toch met verplichting. opzadels, ja, precies. Ja, en ik kom loop ook wel eens bij ons natuurlijk, even bij het Tongense Wegenkerkhof. En dan is dus heel dicht beurtjes staan. En wil degene die dit graaf beheert contact opnemen met de gemeente. Dat wil eigenlijk zeggen dat er of al heel lang geen meer geweest is, of dat het ten einde loopt van een boekings... of wie noemt ze dat? Ja, volgens mij is dat 30 jaar. Ja. Ik vind wel, heb ik gekletst geschikt, hè, wat daar ligt, dat graaf met hier ligt nog niemand, maar pas in 2038. Dat vind ik daar wel ook wel weer de humor. En ik word wel gisteren even begonnen met de bouwers 20 jaar later. En dan is dus een paar met zoon. Je hebt dan een pap van Frans. En dan de neven hebben ze 2 puiltjes in de grond met gereserveerd. Ja, en zie dan ook heel luchtig van heel lelijk, zo denk ik dan ook wel. Dat pa bouwer gewoon zegt van, Frans bouwer tegen zijn zoon van, ja, hier kom ik te liggen. En daarnaast je moeder. En dat die zoon zit van, maar wie zou de neven? Ja, zit ieder hier gewoon gereserveerd nog 1 graaf, kennen mama niet daar samen in. Maar zo, nou, dat doet neem je op of onder me liggen. En toen zit die zoon van, ja, zit toch minimaal 4 keer op of onder je liggen. Wat zo. Dus, zo zit ik er ook wel in. Dat is al, ik denk daar wel eens over na. Maar aan de andere kant denk ik ook, ja, weet je, ik leef nu en niet van... Dan moest je niet van ieder moment als ze nu hebt. Straks is dit of dat. Maar er is ook een dilemma. Die heb ik bedacht. Dat is niks van mij. Zou je liever gereïncarneerd worden als Jerome? Nee. Of als de moeder van Jerome? Nee, dan de mam. De mam. Ja. Nee, geen twijfel. Allee. Dat is toch geen vraag, zeg. Oh, heerlijk. Als de moeder van Jerome. Een aflevering die gaat echt zo heel erg de diepte in zo. Ja, En dan mens, echt een vraag. Was ze liever gereïncarneerd als Jerome? En ja, dan best me gaan stroeien. Gewoon, maar ja, kijk.
Je is dit ook bedacht. Nou, ik heb gehoord dat Jerome al een geruime tijd al gestorven is. Dat ik nog rol heb. The Walking Dead noemen ze hem. Oh, daarom heb ik met die pan. Ja, The Walking Dead. Weet je wat het is? Jerome weet het ding het bestond van deze podcast niet af. Of we weten niet hoe we het kunnen luisteren. Nee. Volgens mij weet Jerome niet wat Spotify is. Nee. Weet niet wat TikTok is. Dus hij ziet het nog goed niet. Maar iedere keer wordt er weer op de hak genomen. Maar moeten we Nee. ons deze podcast misschien op CD uitbrengen? Ah ja, dat kan. Ja, de machines. Of op DVD. Of op Zelfs op DVD? DVD. Dat liet me geen goed idee. Wie de Kiek op muziek DVD van vroeger? Ja. Ja, dat Zo- was wel top, die hè? groep- Zo lui dat willen. Een DVD met alle afleveringen van de Streesketeer. Ja, ik denk de Jerome Zuzu Cup. En misschien denk kunnen we je er ook eens videoclips bij zetten. Ah ja. Wat voor die? Ja. Die boot. Wat een leuk nummer. Oh ja, hè? de- Daar hoor je niet bij. Ander, daar was er niet bij. Die clip mocht er niet uitzenden, hè? Nee. Wat is Heb van je de die nog intratuin? ergens? Daar Zeker. waren we wel bij. Die moeten we toch een keer eens online zetten, hè? Dat Dus gaan we gewoon een stiekem. keer doen. Ik ken het toch gewoon op TikTok. Wat was er weer? Goed, over Jerome. Nee, ik wil. Dat maar. Nee, eigenlijk moest het nu wel gewoon zeggen. Nou, ik wil eigenlijk zeggen Jerome zalig, maar. Ik dacht dat het kind ze niet maken. Jerome Nee. Zadiger. Zalig. Nee, maar The ik wil- Walking Dead. The Walking Dead, ja. De lup opgebate kerel. Toch moet ik bij Jerome soms ook denken aan dat typetje van André van Duin. Als de klokken luiden. Ja. Bim Bam. Ja, die. Ja. Kent ze die? Ja. Kent ze Ja, die? jawel, heb ik wel eens gehoord. Heb je ook gezien? Nee, dat niet. Nee. Ja, daarom moet ik dan een beetje aan Jerome denken. Maar goed, heb jij nog dingen over leven na de dood? Of over bepaalde dingen? Nou, ik ben blij dat ik geen therapie heb mee, dat ik iedere dag bang ben om dood te gaan. Dus Ja. ik vind het al redelijk... Maar heb je dat zo erg gehad? Ja. Ja, Maar bang, want we weten dat ze vleegangst hebt, maar bang om dood te ja dat gaan. ging allemaal een beetje neer. Maar dus Ja. gewoon bang om dood te gaan. Bang om krank te worden. Denken tot ze gaat hups. Dokters niet geluisterd. Googelen. Dat is wel deze shit allemaal. Dat moet sowieso nooit doen, hè. Heb je een vlek? Als je ergens Oh, pijn dan, hebt en ik gaat googelen. Ja, Nou ja, dat dus is het echt leven niet dat het doet, dat ik ben überhaupt bezig om te overleven. Het is wel, zo voelt het een beetje. Ja, dat is natuurlijk ja, niet zo, maar ja, daar heb ik wel tijd last van gehad. Maar leven dat het doet, nee. Ik heb altijd gehoopt tot dat was. Ja. Ik ben altijd bezig geweest van, ik denk dat dat is, maar dat was meer de hoop. En eigenlijk weet ik wel zeker dat dat niet zo is. Voor Ja, mij. niemand Voor kan het mij, je hè. vertellen, Nee, hè, want precies. niemand kan hem terug. Nee, precies. Dus, Maar heb ze ook niet wel eens met een hoesdier of zo? Dat ze daar gaan dan merks of zo? Dat ze daar dingen van, hey. Dus ik denk dat we dat allemaal verbeelden. de Dit- wils dat dat misschien zo is. Laura, bijvoorbeeld... En het duurste waarom daarom vraag ik dat. Ja, ik denk ook echt hè, tot... ja, ik weet het helemaal niet. De hoesdieren doen 100.000 dingen op een dag. En dan zal er echt wel einde bij zitten. Tot als ze dan los... Totdat het zus wie niet tot zich los... Totdat een knipoog geeft. En tot ze denkt... Oh, dat deed me een... Pietje deed dat ook altijd. Oh, Ja. dat zal Pietje wel zien. Ja. En de hond denk ik, heb ik trouwens nog niet gezien. En tot en met één oog zoeken. Ah, Dat is niks zeg. Huh? Huh? Ja. Het is wel... Ja, snap je een beetje wat ik bedoel? Ja, misschien dat. Ja. Nee, ik geloof... Ik ben nog steeds nuchter erover na gaan denken. Ik denk wel dat er nog zo'n onderwerpje is wat aan de ene kant een serieus stukje krijgt, ook voor bij zijn lustra's en Misschien kunnen ze het waarderen. Dan gaat de wereld voor ons open. dat hè. was het serieus. Ik denk Dat het wel niet. leuk vinden. Ik denk het niet. Ja. Dat het te serieus is. Ik denk dat een klein groepje het kunnen waarderen, maar voor de rest Wie wat te serieus. Ja, dat het tot te serieus ja. is. Ja, oké. Ja, maar goed. Maar gewoon eens. Hè. Aan de Dus onze andere kant- podcast, hè? Aan de andere kant kan ze ook weten van, goh, wie denkt de rest van Nederland erover? Van Nederland hoor nog. Ja, nou, als ik huur op TikTok, hoeveel er langskomen van Oh, lui die ja. zeggen... De ondertitel niet halen wel. Welke taal is dit? Dat is de meest gestelde vraag. Maastricht dat Ja, taal. ja, dan zie ze Maastricht geteken en denk ze welke taal zou het zien. Ja. Dat is die vraag. Meer gaat over hun dan over Dat ons, denk ik denk ik. heel erg. Precies. Ik kan even gaan afronden. Alsjeblieft. Nee. Ken dat, ja? Ja, oké, jongens. Ik ben voorzien wel... Ik weet Van zien we meer tot elkaar komen Ja. nu. Hè? Ja. Is er leven naar de kan doet. toch. Ja. hè? Lever. Lever. Jongens. Dat waren we. Amen. Tot de volgende. Tjus.